De Flyers roemen deze winter meer dan een ton financiële skeer op. Door bouwkundige onveiligers moest de Iershal 2 maanden dicht en miste de club inkomsten uit thuiswedstrijden. Daarnaast waren extra kosten maken omdat de Iershockeyers voor trainingen en wedstrijden uit weekendmassen snel jouwt. De gemeente compenseert de skeer voor Slijns, zat het nou lieket. Dat is mij een accountant vaststeld in opdracht van de gemeente Maijus. Net Maijus, maar die had het hoe wij dat becijfer hingen. En daar is een bedrag uitgekomen en dat is ongeveer die 124. Ook bij een troststad van het vrouwelijksvoetbal in Heerenveen speelt de gemeente een wichtige rol. Eind april lieken dat door financiële problemen nog voorbij. Toch gaat het in je net met het oor te krijgen. Bij de ijshockeyclub gaat het om het goedmaatje van fouten die er niet verliezen makken binnen bij het onderhoud van de ijshockeyhal. Die fouten had de ijshockeyclub op kosten jagen en die worden nog vergoeden door de gemeente Heerenveen. Bij de voetbalvrouwen van Heerenveen maakt de gemeente hem zorgen over de continuïteit van het vrouwelijksvoetbal hier en het maatschappelijk belang. En daar wordt de gemeente echt een actieve rol spelen om te zorgen dat het vrouwelijksvoetbal net uit Heerenveen verdwijnt. Joert is een kwartiermaker omsteld die de organisatie op poorten zetten moet. Voor de Flyers is dat al helder. Als de club de financiële tjinvaller voortstreepje kan, gaat het verder zoals in het verliezen. De club houdt de eigen broek op. Vriendenseizoen waard werken mijn begrutting van zo'n 3 en een heel ton. Dat is ook voor het takkendseizoen de inzet. We kennen verder en we bouwen een team. Ik bedoel, we hebben nu een aantal 8 jongens alweer onder contract staan. De komende weken zal het nou wel meer bekend worden. En wij hopen dat we dit jaar absoluut weer maar de prijzen om de prijzen spelen kunnen.